Wil ik zo verstaan, man? Ja, oké. Mooi voorstel. Nou, misschien is het ook nog even iets voor ik de gedichte voorlees te zeggen over hoe ik naar de oorlog en dat soort zaken kijk. Ik ben zelf in 1947 geboren en ik, nadat ik heel veel later ontdekte, had ik Joodse voorouders van vaderszijde. Er werd thuis nooit over gesproken. He, er was wel een boekje, De Hel van Boegenwald, maar dat mocht ik niet lezen, enzovoort. Toen ik eindelijk zover was dat ik misschien met mijn vader als volwassen jongen erover kon praten, toen was hij overleden, dus dat was er ook niet meer. Ik ben een paar jaar geleden in Israël geweest en heb ik daar in de geschiedenis van dingen, heb ik de namen van mijn voorouders gevonden. En ik heb er verder vrede mee. Voor mij is het goed zo. Ik bedoel, ik weet wat er gebeurd is. Ik weet hoe mensen geleden hebben enzovoort. Het zijn zo. Dus mijn gedichten zijn ook niet over het oorlogsverleden, maar ik heb iets meer in de vrijheid en in dat soort zaken. Het eerste gedicht wat ik ook meegenomen heb is een wat ouder gedicht. Ik denk 3 jaar geleden. Dat heet vrijheid. Niemand hoeft te weten wat er in mij leeft. Ik heb de vrijheid om uniek te zijn. Ik mag hinneken als een paard, krullen hebben, een snor of een baard, een paarse broek of singeldover strand. Die vrijheid heb ik. Niemand die mij daarom haat. Misschien ben ik wel schizofreen, niet passend in het normale patroon. Afwijkend in gedrag. Of vindt men juist heel gewoon. Maar als ik dan die foto zie. 2 homo's opgehangen in Iran. Wat dan? Wat dan? Het tweede gedicht wat ik meegenomen heb. Dat heet Echt Geluk. Als een bloementuin vol vlinders. Je kunt ervan genieten. Dromend op een zomerdag. Als een handvol zand. Je kunt het oprapen, kleuren, structuren bewonderen. Als de wolken aan de hemel. Je kunt er alles in zien, meedrijvend in gedachten. Als een breekbare eierschaal. Je kunt het uitbroeden, jong leven zien vliegen. Zo zien wij geluk. Vluchtig en vergankelijk, hopend dat het nooit voorbij zal gaan. Maar geboren worden uit liefde. In een wereld zonder oorlog en haat, dat is pas echt geluk. En de laatste, dat is een gedicht, heb ik ooit eens geschreven voor de Haarlemse Dichtlijn, waarvan hier 2 mensen aanwezig zijn, moet je nagaan. Dat heet, De wereld staat in brand. Ik heb het iets aangepast. Hoe kan ik over liefde en vrede schrijven? De wereld staat in brand. De vrienden in het kwaad, die nu de mensheid plagen, zaaien alleen maar haat. Niemand voelt zich schuldig. Altijd is er wel een reden. Het is niet zo bedoeld. Geen afspraak is meer heilig. Geen mensenleven telt. De wereld voelt zich liefdevol verbonden. En machteloos kijkt men toe. Terwijl de onschuld wordt vermoord. Daarom wil ik over liefde en vrede schrijven. Ik weet alleen niet hoe. In mijn tuin bloeien de bloemen, duiven koeren in de boom. De honden aan mijn voeten liggen gevangen in hun droom. In deze kleine vrede lees ik mijn krant. Hoe kan ik over liefde schrijven? De wereld staat in brand. Dank u wel. Jan Dorp.